Ik ben Rob Wust, ik ben bewegingswetenschapper aan de Vrije Universiteit Amsterdam. En ik doe veel onderzoek naar spierfunctie en wat er precies in spieren gebeurt. Maar ook wat er gebeurt bij mensen als ze slechter bewegen, kunnen bewegen bij verschillende ziektes. Wij doen heel veel onderzoek binnen NMCB naar de veranderingen in spierfunctie bij mensen met ME/CVS, maar ook long-covid. Vooral specifiek op ME/CVS. We willen graag beter begrijpen wat de onderliggende factoren zijn van vermoeidheid. Waarom mensen niet goed kunnen bewegen, maar ook waarom mensen zieker worden van bewegen. Dus dat post-accessionele malaise, dat is iets waar wij heel veel onderzoek naar doen, omdat we beter willen begrijpen wat er gebeurt er nou precies bij mensen, bij patiënten, als ze gaan bewegen. We weten uit ander onderzoek dat inspanning goed is voor je, maar bij deze specifieke patiëntenpopulatie is dat niet het geval en worden mensen juist slechter en krijgen ze meer klachten. En dat willen we beter begrijpen. Het is inderdaad vrij specifiek voor de ziekte ME/CVS en long-covid dat er een klacht ontstaat zoals post-accessionele malaise. Die PEM, dat is heel specifiek voor deze groep ziektes en zie je niet bij andere ziekten zoals hart- en vaatziekten bijvoorbeeld of diabetes. En dat maakt deze ziekte heel specifiek anders dan andere ziektes. We zijn op dit idee gekomen doordat we tijdens de COVID-pandemie zagen dat mensen niet herstelden van een acute COVID-infectie. Dus eigenlijk was het onderzoek ontstaan door de long-COVID-pandemie die nu ontstaan is. Dat heeft ons aan het denken gezet, omdat we heel specifiek nieuwe mensen zagen die ziek werden, die niet verbeterden zoals we bij andere mensen wel zagen. Vanuit de kliniek kwam er dus een vraag van kunnen we dit onderzoeken? Kunnen we beter begrijpen waarom mensen zo vermoeid zijn en zoveel klachten houden? En na heel veel extra lezen kwamen we tot de ontdekking dat er ook andere ziektes waren zoals ME/CVS, waar ik wel van gehoord had, maar niet zoveel van wist. Kwam dat op het spoor en zijn we dus ons onderzoek uit gaan breiden, ook naar ME/CVS. We zagen dus aan het begin dat er heel veel mensen waren die niet verbeterden aan klachten. En eigenlijk was het begin van het onderzoek heel belangrijk, dat patiënten vertelden aan ons, er is iets mis met mij. Er gebeurt iets in mijn lichaam waardoor ik niet meer zelf bewegingen kan doen als eerder. Dus ons onderzoek werd voornamelijk geschoold door de patiëntenproblematiek. En op basis daarvan zijn we nagedenken van wat zijn dan de biomedische onderliggende oorzaken van die problemen. We praten dus veel met patiënten om hun klachten beter te begrijpen, maar ook proberen we die klachten te gebruiken voor ons onderzoek. Als er bijvoorbeeld mensen zijn die beter worden met bepaalde medicaties, geeft dat ons een indruk over naar welke specifieke onderdelen we kunnen kijken in het lichaam, wat dan ons meer inzicht geeft in de ziekte. Dus patiëntenhulp is heel belangrijk en we werken daardoor heel graag samen met patiënten. Vooral omdat zij de beste mensen zijn die kunnen vertellen aan ons, onderzoekers, wat er mis is in het lichaam bij deze patiëntenpopulatie. Patiënten zijn inderdaad heel heterogeen. We krijgen van sommige mensen te horen dat meer spiergerelateerde klachten zijn. Anderen hebben meer cognitieve klachten. En die subgroepen zijn ons heel belangrijk voor ons onderzoek om beter te begrijpen wat de onderliggende pathofysiologie is, de onderliggende ziekte. Ook is het waarschijnlijk zo dat verschillende mensen verschillend reageren op medicaties. En dat geeft ons ook weer meer inzichten over de subgroepen en welke mensen het beste welke medicatie kunnen gaan krijgen. Ja. Ons onderzoek vindt plaats in Amsterdam, dat is waar we werken, maar we werken ook heel veel samen met buitenlandse collega's. We zien heel veel collega's op congressen in het buitenland en dat geeft ons ook inzichten over wat er in andere labs gebeurt in de wereld op dit onderzoek, op dit gebied. En dat betekent dat we heel veel samenwerken met buitenlandse collega's. Soms heel intensief,
Andere momenten is het wat minder intensief. Zo werken we bijvoorbeeld nu samen met mensen in Zuid-Afrika, de groep van Rhesia praetorius op het gebied van microklots. Maar ook zijn er contacten met Amerika. In Harvard werken we samen met inspanningsfysiologen. En ook zijn er nieuwe contacten die opkomen met Duitsland, met New York. Eigenlijk overal in de wereld zijn er wel mensen die met ons willen samenwerken en waar wij ook mee willen samenwerken.